Ja, dan wil je lekker even een maaltijd van machine. Spietig genoeg is dat verkeerde bier. Ik ben namelijk op bezoek naar Skuttersbier. Ook daags kreeg ik dus een reactie op de shitvlog. Dus nou vreeg ik me eigenlijk al. Ja, is er nog een Skuttersbier? Geweldig. Ja, even ondertreden jongens. Even ondertreden. We gaan onderzoek man. We zijn op zoek naar de Skuttersbier. Bart, doe ik eerst op zoek hier op het kantoor. Hanna, doe bij stagiair, doe 6 koffie. Ging dan? Ja, weet je ook wel. Ik ging een ziekje op internet. Dat ging dan. Geweldig. Het is vaak bij onderzoeken dat de oplossing dichter in de buurt ligt dan de onderzoekers zelfs denken. Dus daarom is het handig om een buurtonderzoek te doen. Er is hier een rutingooid, klaarblijkelijk. Een verrotte bananenschil. Een lachgaspatroon. Ik scherp er net volop met deze omwijzing. Titel een berenziekje. Eerst maar even naar de meest logische plaats delict. Ergens lezen maar, nou ja, dan is dat hier toch wel zeker. Dat is net, koolbier. Dat ding 0.0 maar noem. Wat ik tot nu toe van stage vind is wel leuk. Ik had er wel wat meer van verwacht. Ik doe video, dus ik had verwacht dat ik misschien ook iets met monteren zou doen. Maar voor de rest is het hier leuk. De collega's zijn aardig. Waarom stil je nog? Wil het nou? Kun je zeggen naar mij? Op mij! Je moet echt een keer horen stagiair of zo, ja? Geweldig. Ondertussen ran ik helemaal vast in mijn onderzoek. De brandwacht is op een markt. Om wat meer schat in de zaak te krijgen, ben ik de meesten op strijd tevreden. Zit er ook, ik dacht eerst bij een Cambuur fan of zo, die had een Cambuur. Dat liep in hard Ja. van nog steeds, ja. Maar wat zit er nog? Off? Of white. Off-white? Is dat net? Nee, wat is dat? Een merk. Nee, wat slinkse vraag wiezen, die ik recht op mijn doel haal. Je ziet er wel een beetje uit als een skutter. Een skutter, ja. Weet je, want ik maak op zich naar Ik ben, skuttersbier. Ja? Skuttersbier, ken je dat wel? Nee. Dat weet ik nou op zich niet. Dan misschien weet je ook waar skuttersbier is. Nee, waar moet dat wij komen dan? Ja, weet ik niet, weer een winkel of zo. Ja. Gaan we hier een speciaal zaak. En volgens mij daar wel op. Ik zo'n hier had het misschien wel, hè? Want je verkeep je onder oren nou het luchtbuksen en geweer. En ik vreeg me al, hou je skuttersbier? Skuttersbier? Ja, was maar waar. Ja, voor de skutters, hè? Ja, dat zou wel mooi wezen. Nee, dat verkopen we niet. Maar als we het hadden, dan had ik het graag verkocht. Zeg maar zo niks. Ik heb wel eens een keer ergens op het platteland in Friesland een speciaal Fries biertje gehad. Ja. Maar of dat nou schuttersbier was, dat weet ik niet meer. Weet u nog een naam, een bepaalde naam van het bier? Of, Nee, dat weet ik niet. Die man hier op kantoor die wil nog wel eens voor zichzelf houden. Dan verstap je het in de meest rare ding. Verdacht, hè? Mijn onderzoek hier verder bij dranken speciaalzaak Jelle. Ja, de slogan die is dus drink minder, drink beter. Nou had skuttersbier volgens mij net een slogan. Maar ik denk had skuttersbier een slogan. Hasso? Nou zou het jederzijds wezen. Drink door, al is het goor. Geweldig. Ja, weet je wat? Ik haal hier iets. Skuttersbier. Nederlands pils. Lagere prijsklasse. Ja, interessant. Ja, vertel meer. Het is te koop bij de Peus. Nou, super man. Hey, ik liep die kant uit, joh. Nou, zullen we even in de poosje in? Als het hier nog gaat. Ga je ook skuttersbier? Skuttersbier, ja. Geweldig. Zo, nou, Alex. Skuttersbier. Wat is er nog? Bij de Peus. Bij de Peus. Vond je het nou een leuk filmpje? Doe dan een toem omheen. Moest het meisje en abonneer dan op de Frieske Vlogger. Als hem zelfs ik nog een vraag, dan zet hem weer onder in de comments. Ik had toch hartstikke een skuttersbier gewoon op een manier een apart skutter ervan. Ik weet
niet. Ik had heel de tijd om dit te doen, man. Ik weet niet wat het is. Kom wel van het schuttersbier of zo. Ik weet het niet, man. Schuttersbier, ik weet het niet, ja. Geweldig.